Welkom bij de Sporttafel. In deze aflevering zijn we te gast bij judoclub Kano in Houten. Een vereniging die geteisterd wordt door het coronavirus. Over dit onderwerp, maar ook over de positieve ontwikkeling binnen de vereniging, ga ik in gesprek met voorzitter Esther Vier van Tukker en bestuurslid en scheidsrechter Wim Dolmans. In het intro heb ik net verteld dat jullie als kleine vereniging geteisterd worden door het coronavirus. Esther, kun jij zonder dat het een echte klaagstand wordt eens uitleggen op welke wijze het coronavirus binnen jullie vereniging heeft huisgehouden dit jaar? Nou, we hebben als vereniging hebben wij toch wel enigszins last van de corona, maar dat geldt voor ook vele andere verenigingen. We hebben dus een tijd niet gesport en vervolgens ook een hele tijd buiten de zaal moeten sporten. Ja, omdat we dus niet in de zaal mochten sporten. Dus toen heeft onze trainer heel creatief met de les omgegaan. En ja, iedereen op veilige afstand in de frisse, zonnige buitenlucht gelukkig, heeft hij daar lessen kunnen geven. Dus ja, op zich was het ook wel weer op een verfrissende manier lesgeven, omdat je dan anders moet lesgeven. Het is niet de gebruikelijke oefeningen zoals binnen, want we hadden buiten een zeiltje gelegd en op de grasmat gewoon met een handdoek. Dus ja, het was even op een andere manier met de les omgaan. Maar behalve het feit dat jullie buiten hebben moeten lesgeven, en dan ben je natuurlijk afhankelijk van het weer, zijn jullie ook op andere manieren toch in aanraking gekomen met coronavirus? Hebben jullie dingen niet kunnen doen? Wim, kun je er iets over vertellen? Ja, inderdaad. Een van de belangrijkste dingen is wat we dan doen is de wedstrijden, toernooien, pupilluitwisselingen. Ieder jaar hebben wij een aantal activiteiten. Inderdaad, zoals gezegd, de pupilluitwisseling, dat is een soort trainingswedstrijd voor de jeugd. Dan hebben we ons Heuveland toernooi. Dat is tot 15 jaar. Is niet doorgegaan. En dan hebben we normaal gesproken de eerste zondag van november het Guldal toernooi. Is ook niet doorgegaan. Daarna gaan we buiten onze eigen toernooien, gaan we ook naar andere toernooien. Is allemaal afgelast en er is dus niks van gekomen. Dus wat dat betreft zijn we behoorlijk geraakt inderdaad door het coronavirus. Ja, en ook dat grote toernooi wat jullie elk jaar in de sporthal Polvermolen organiseren, is het Guldal toernooi. Of is dat het Heuveland toernooi? In de Polvermolen wat wij organiseren is het Guldal toernooi. Ja, dat Guldal toernooi, dat is toch een goed bezet toernooi, daar komen toch veel verenigingen? Daar komt een 40-50-tal verenigingen uit Zuid-Limburg, uit Limburg zelf, uit Belgisch Limburg, soms uit Duitsland. Gemiddeld tussen de 400 en 450 deelnemers in alle leeftijdscategorieën. Van 6 jaar tot en met de senioren. En zoals wij dat ook kennen, alle gewichtsklassen. Ja, op zich een van de grotere toernooien in het Zuid-Limburgse van de judowereld. En dat betekent ook financiële aderlating? Dat betekent ook een financiële aderlating, want dat is toch eigenlijk een toernooi waar we onze begrotingstekort, wat we eigenlijk ieder jaar toch wel een beetje oplopen, om dat een beetje te dichten met dit soort activiteiten. Dus naast het financiële stuk is er uiteraard ook natuurlijk een sportieve activiteit. En we proberen ook onze club eigenlijk daarmee te promoten van de judosport in het Valkenburgse en in het Limburgse. Ja, als je het over promoten hebt van de judosport, dat zul je als vereniging moeten doen. Hè? Want nationaal gezien gaat het op dit moment in Nederland met de judosport, laten we zeggen, niet geweldig. Ja, dat klopt inderdaad. In heel Nederland ligt alles gewoon stil. Maar ja, je moet iets als vereniging. Dus ja, we proberen wel wat acties te doen natuurlijk. Ja, wat ga je dan doen? We denken aan om tuimeljudo te gaan geven. Dat is voor de peuters. Dus de echte hele kleintjes. En wellicht ook weer valtrainingen voor ouderen. Dus dat soort dingen, dat willen we wel weer gaan opstarten. Ja, je moet creatief zijn, hè? En daar zijn jullie al gerecht mee bezig met het organiseren van, met plannen bedenken? Met plannen bedenken wel. Nu de uitvoering nog. Dus er moet hier en daar nog wat aan geschaafd worden. Maar we willen het wel gaan doen, ja. Waarom is judo belangrijk? Waarom is dat een mooie sport om te doen? Nou, het is een mooie sport omdat in tegenstelling tot vele andere sporten eigenlijk alle spiergroepen eigenlijk gebruikt worden. Maar daarnaast is het ook een sport waar een stukje discipline en wat ook in de maatschappij te gebruiken is, respect voor elkaar.
als scheidsrechter zie ik dat dan ook op de wedstrijden. Dus taferelen waar ouders schreeuwend langs de kant op de scheidsrechter en op hun jeugd eigenlijk staan te roepen. Dat komt in het judo helemaal niet voor. Dus wat dat betreft proberen we dat gewoon schoon te houden en netjes respect voor elkaar. Het respect heeft er ook mee te maken. Ik heb net gezien, er waren een duo, is een trainer. En er is één jongen die is ongeveer 3 koppen groter dan de andere. En volgens mij is hij ook een aantal jaren ouder. Ja, die is nog veel sterker. Hoe gaat zoiets? Ja, dat is inderdaad wat wij in onze club zo zeker eigenlijk hoog houden. Is ook een beetje noodgedwongen. Omdat we dus een grote spreiding hebben in grootte en gewicht en leeftijd. Maar het is zo dat degene die dus groter en sterker is, dat die met respect zijn kleinere component eigenlijk, wat hij tegen staat te judoën, dat hij daar rekening mee houdt. En niet laat zien van wat ik allemaal kan en diegene een paar keer tegen de grond werpt en dan heeft hij er geen zin meer in. Dus daar komt het respect naar voren. En die kleineren die verwachten ook dat hij met respect behandeld wordt. En dat wordt sterk uitgedragen. Als we dus zien dat dat niet gebeurt, ja, daar wordt al iets van gezegd. Maar gelukkig komt hetzelfde voor. Men weet dat gewoon dat men met respect met anderen moet judoën. Ja. Een ander aspect, als je nu niet zoveel leden hebt als je zou wensen, is er ook samenwerking mogelijk met andere verenigingen of is dat in het judo niet gebruikelijk? Jazeker wel, dat is wel gebruikelijk en dat doen we eigenlijk al een aantal jaren. Bijvoorbeeld met het kamp om de 2 jaar dat we hebben gaan we samenwerking altijd aan met Judokan, de club van onze trainer uit Maastricht, maar ook met Judoclub Urmond, die zitten dan in Urmond. En dan gaan we met 100 man zoiets op kamp. Alleen ja, dat is natuurlijk niet in de coronatijd niet mogelijk. Zo ook andere... Weer een activiteit die niet door is gegaan. Ja, zo ook andere activiteiten. Ook weer kom ik terug op het toernooi organiseren. Daar helpen ze ook altijd bij. Dus de clubs uit Urmond en Maastricht en ook andere externe. Maar ja, dat is inderdaad ook, hoe meer zielen, hoe meer vreugd, denken we ook wel. En een stukje uitwisseling, ook van leden bij activiteiten is altijd leuk natuurlijk. En die verhouding met die andere verenigingen, die banden die zijn goed? Jazeker, die zijn prima, zeker wel, ja. Zijn er ook verenigingen die ook daar behoefte aan hebben? Die ook zoiets hebben van, wij moeten ook samenwerken om Jazeker, de boel draaiende te houden? Ja, want daar heb je ook qua vrijwilligers, helpen ze heel goed mee bij de toernooien altijd. En, dus dat is elk jaar uitstekend, dat gaat prima. Tot slot, als jullie nou een wens mogen doen voor de toekomst, iets wat reëel is, wat zou je dan wensen? Wat zou je zoiets hebben van, nou dit willen we nu gaan bereiken, hier gaan we gericht aan werken? Vertel eens, wie? Nou ja, de wens is dat we in ieder geval als club blijven bestaan. En het liefst natuurlijk... Twijfel je eraan? Eerlijke vraag. Twijfel je eraan? Nou ja, we moeten hè. We gaan ervoor gewoon, toch? Ja, absoluut. We gaan er zeker voor. Ja. Maar we weten wel dat we het op dit moment erg moeilijk hebben. Ja, inderdaad, ja, wat door het hele verhaal heen speelt. Corona helpt niet echt mee. Maar we hopen wel dat er straks, als dat voorbij is, of in ieder geval als we een vaccin vinden en het kan wel beter en dan mogen we wel meer dingen, dat we inderdaad weer de goede kant op gaan. Maar het is nu inderdaad even, op dit moment zitten we in een dalletje om daar goed uit te komen. Dus proberen om uit dat dalletje te komen met gerichte acties, met gerichte toekomstplannen. Ja. Zeker. Om te kijken dat de vereniging iets meer in de bekendheid komt. Ja, goed. Zeker, ja. Wat we zeker ook nog doen is inderdaad met bevriende clubs, hè, zoals inderdaad Urmond en Judokan en Maastricht, maar ook met de andere verenigingen, bieden wij de mogelijkheid hier om dat dus leden kunnen komen trainen om voor hun bandexamens of zo te gaan trainen. En ja, dat heeft eigenlijk meer te maken met hoe meer ziel, hoe meer vreugd. Samenwerken, want ja, die mat is toch bezet. En of er daar een paar mensen beer bij staan of niet, dat maakt helemaal niet uit. Nee, en zo leer je ook van elkaar, dus de leden. Dat je niet steeds elke week met dezelfde leden traint, maar ook eens met iemand uit Maastricht of zo. Ja, dus toch weer een verfrissende manier van aan je les deelnemen. Jo Dolmans, je hebt net de training gegeven aan die groep en ze waren fanatiek bij tevreden. Ja hoor, want, ze doen altijd goed mee. Dus probeer het toch een beetje leuk te houden voor de kinderen.
Hoe gaat dat in deze tijd? Is dat niet moeilijk om die trainingen nu te verzorgen? Ja, oké. Bij judo is het wel zo dat de regels zijn dat je dus gewoon wel kinderen kunt helpen. Alleen moet je natuurlijk opletten met te veel contact. Maar het gaat wel op zich goed, ja. En zit er progressie in die groep? Gaan ze vooruit? Ja hoor, want we zijn bezig voor toch nu, ondanks de coronatijd, een soort examen te creëren. Het kan alleen niet met de ouders. Maar ja, dus we gaan een beetje zo mee toch kijken wat ze weten. En dan, want we hebben normaal in juni en een januari examen, maar ja, we hebben juni al moeten overslaan. Dus daarom ja, gaan we het nu toch maar een beetje zo doen. En is dat echt een officieel examen met een officieel diploma? Ja, het is wel een officieel diploma, maar ze kunnen ook een slip halen. Ze kunnen nog een tussenstap halen. En bij de jeugd is dat ook zo voor de tijd een beetje te overbruggen. Want een band, voor alles te kennen voor een band, dat duurt toch wat langer. Ja, maar je hebt er wel vertrouwen erin dat het grootste van die slip inderdaad gaat halen? Dat zeker, absoluut. Oké. Dus,